De weeg aan zwiere geweldsincidenten in Friesland begint heel juni bij een familiedrama in de Ljouwerwijk Oud-Loon. Een 31-jarige zoon stekt zijn heid en memdel. De vrouw komt om het leven, de heid rekt het zwier verwoenen. Begin juli wordt de zoon 30-jarige het Seert van Zeggeren deervoeren in de Westreen. Er is een blauwe auto belutsen bij zijn deer, maar meer is nog net duidelijk. Diezelfde nacht wordt een Ljouwerdelstutsen toch 2 malje, hij rekt het verwoenen. Begin augustus wordt bij pension Welgelegen in Belsum een man van 43 jaar deerstutsen. Een andere man rekt het zwier verwoenen. 10 dagen later wordt er weer een man delstutsen. Een betierse man komt een wenning op het Jereveen binnen en stekt de 60-jarige bewenner deer. De zoon van 29 rekt het verwoenen. Eind augustus volgt een dierlijke shitpartij in Jesterwoude. Daarbij wordt een man van 51 in zijn eigen huis deersketten. 11 september vindt er een slim familiedrama plak in Frenscher. Een man vermarkt met een mes zijn vrouw en docht daarna hemzelf te kwad. 3 dagen later wordt in Damwoord een man van 68 delsketten. Hij rekt het daarbij verwoenen. Eind september vindt er een drama plak in de Moskau-pleats. Jos Verdonk en Margreet Andriol worden deerstutsen troch haar zoon. In Dronriep wordt bij een liquidatie een man meerdere keren besketten. Hij rekt het zwier verwoenen, de vlechtauto wordt in de brand stutsen. De man die juster jong let in Ljouwert om het leven komt, is dus het 11e zwiere geweldsincident.